en heren, jullie gaan me vandaag niet geloven. Ik heb een goede aankoop gedaan, jongens. Ik ben naar Deepweb geweest om een kind te kopen. Zoals ik net al zei, ik heb een baby gekocht. En zoals ik net al zei, ik heb een baby gekocht. Ik laat vandaag zien dat ik een goede vader ben, oké? Ik speel een spelletje genaamd Cooking Mama, Babysitting Mama. En mijn baby moet ik straks mijn controle in doen. Ik weet niet wat ik kan verwachten ook. Zoon, stel mij niet teleur, oké? Anders draai ik je nek om. Vergeet trouwens niet op het duimpje omhoog te klikken. En voor de nieuwe mensen, hey, abonneer! Wie is dit nou weer dan? Ik heb nog helemaal geen Me toegevoegd. Wat loop je te dansen? Oké, nou, je hebt nog even geluk. Je hebt nog even geluk. Kijk dit even. Yo, het is eigenlijk een mooi uitkop te zien, oké? Waarom heb ik zo'n grote neus? Maar oké, ik ga hiermee akkoord. Laat ik alvast even de controle hier indrukken. In je poepgat. Hey jongens, welkom bij mijn kanaal. Mama World Babysitting Mama. Ben je er klaar voor, knul? Hij slaapt, jongen. Wakker worden! Nou, laten we straks eventjes kijken met deze babysitting game of ik een fantastische vader zal zijn. Zit te veel van die draden uit je kont. Choose a mode to play. Weet je waar wij voor gaan, jongens? We gaan voor babysitting. Ik zal je beste vader ooit worden. Oh, lieve baby, slaap nu heel zacht. Je hebt geen moeder, ze ging vreemd en deed verdacht. Kun je meerdere baby's hebben? Ben ik opgeschreven met baby Yuto? We kiezen jou gewoon eventjes hier gewoon uit. De bedoeling van deze game is ook wel zoveel mogelijk punten halen. Ik ben een goede vader. Nou, laten we beginnen met onze allereerste missie. Kom op, kiddo. Do as mama does to comfort the baby. Mama zegt, schud nooit de baby. Ik zal jou nooit schudden. Waarom hoor ik een huilende kind uit mijn babyco? Oh my god, het is ook nog echt de bedoeling dat we hem de hele tijd links en rechts moeten doen. Zeg alsjeblieft dat ik het goed doe. Ik wil graag gouden medailles halen. Oh, je bent aan het lachen. Lachende baby's maken mij zo enorm vrolijk. Schiet alsjeblieft op. Oké, we mogen niet de baby shaken. Oké, goed om te weten hoor. Ik wil weten hoe ver ik kan gaan. Oké, kan ik dit doen? Oké, bijna. We moeten dit. Ik ga iets te snel. Kom op. Ik ga iets te snel. En we hebben het gewoon gehaald, jongens. We hebben het gewoon gehaald. We krijgen gewoon goud. Hé, baby. Zie je? Ik ben een goede vader, oké? Ik ben een goede vader. We hebben gewoon meteen al goud. Gaan we 4 keer goud halen? Ik hoop het, jongens. Ik hoop het. Oh my god. Mijn baby is zo angstaanjagend. Wat moeten we nou weer doen dan? We moeten hem melk geven. Yo, ik kan geen borstvoeding geven. Daar heb je niet zoveel aan, kind. Geef melk aan de baby. Nou, zeg dat je er zin in hebt. Zeg het! Ja, anders doe ik dit hoor. We mogen zo te zien niet met dat balkje in het rode komen. Nou, dat gaat ons lukken. Baby, je maakt angstaanjagende geluiden. Hé, hey, om eventjes hard en eerlijk te zijn. We doen het zelf heel erg goed. We hebben het nu al gewoon alweer bijna gehaald. En we zijn nog op de helft van de tijd. En we hebben het al gekleerd. Krijg ik weer goud? Ik ben goed in melk geven, jongens. Ik krijg er gewoon weer goud voor. Yo. Nou, we zijn beland bij de derde challenge alweer. Dit is zo leuk. Oh nee, nu is mijn baby boos. Ik haat boze baby's. Die hebben altijd van die driftbuien. Moeten we hem laten boeren? Baby, ik leg je eventjes goed, oké? Burp de baby met zachte klopjes op de rug. Nou, leuk hoor. Ze melden het wel heel erg vaak dat je niet met de baby's mag schudden. Ja! Oh shit, we beginnen al. Oh, hij komt meteen al in beeld niet met de baby's schudden. Oké, we kijken uit. We kijken uit. Oké, waarom is dit de hele tijd in de knoop? Ik heb je nu netjes op de rug. Wat moeten we nu doen dan? We moeten rustig klopjes geven. Nou, dat gaat lukken hoor. Oké, ik sloeg iets te hard. Yo, ik doe mijn best, oké? Ik ben een pro-vader. Ik sloeg op de juiste timing. Ik weet wat ik doe, oké? Zeg niet wat ik moet doen. Het is mijn opvoeding. Nu moeten we 2 keer. Yeah, ik ben zo goed hierin. 3 keer. Zo, dit is gewoon easy zelf. Dit is makkelijk. Gewoon rustige klopjes geven op zijn rug. Oké, ik sloeg weer te hard. Scheurt niet met de baby. Ik doe niks verkeerd. Ik heb op dit moment nog alleen maar goud gehaald. Scheurt niet met de baby. Ik deed heel rustig, dame. Heel rustig. Ik deed weer rustig. Oh, weer 3 keer slaan. Oké. We moeten hem nog 1 keer laten boeren. En dan hebben we dit gewoon gehaald, jongen. Dan hebben we dit gewoon... Moet ik mijn baby tegen de deur aangooien of zo? Dan is het terecht dat je me aanspreekt. Maar nu deed ik niks. Heb het weer gekleerd en zeg dat we een gouden medaille krijgen. Zeg het. Hoe heb je het gedaan? Gouden medaille, jongens. Pro vader. Zeg dat ik pro
ben, oké? Zeg het. Anders gooi ik al je speelgoed weg. Oh nee, is hij weer aan het jank? We zijn nu beland bij de allerlaatste taak van de ronde 1. Je mag niet de baby schudden. Probeer het te erg te melden dat je niet met de baby mag schudden. Volgens mij hou ik de baby ook volledig verkeerd vast. Denk ik tenminste. Oh, hij wordt al slaperig. Zeg nooit meer dat ik een slechte vader ben. Ik weet wat ik doe. We hebben bijna een vrije avond voor onszelf zonder dat deze baby blijft janken. En volgens mij krijg ik hier gewoon weer goud voor. We hebben het weer gedaan voor de tijd. Dus dat betekent dat ik weer goud heb. Ja! Zo goed in baby's opvoeden. Oordeel niet wat ik doe. Ik behandel mijn kind echt heel goed. Ik krijg een cadeautje van papa. 100 punten? Oh, wacht eens even. Dat is geen cadeautje voor jou. Dat is een cadeautje voor mij. Jij krijgt niks dit jaar voor je verjaardag. Kijk hoe blij iedereen hier is. Ik ben ook vrolijk. Zie daar een baby in een luie. Zeg niet dat ik moet verschonen. Ik ga jou niet verschonen, vriend. Ik vind het een beetje ongemakkelijk dat je het gejank uit de luier hoort. Verschoon de baby's luier. Nee, ik heb daar geen zin in. Oké, maar we hebben dit ding hiervoor nodig. Oh god, baby staat nu alweer bijna op janken. Stel je niet zo aan. Oh god, Ramela, hij is aan het janken. Oké, we kijken nu naar een naakte baby. Waarom niet? Kappen, kap met huilen. Ik raak moe van je. Laten we dit snel eventjes doen. De tijd is bijna over, want ik wil natuurlijk wel weer goud halen. En ik heb gewoon weer goud gehaald. Yo, ik ben een goede vader. Ik ben een goede vader, jongen. Nappy change. En ik krijg er gewoon weer goud voor. Ja, dep. Dep, baby. You don't dep. Hij is weer aan het schreeuwen of wat dan ook. Je mag nooit de baby schudden. Wakker worden! Ik krijg meteen weer dat berichtje. Wat moeten we nou weer doen? Mijn baby is boos. Moet ik hem de hele tijd links en rechts weer doen? Dit is zo leuk. Moet je dit ook met echte baby's doen? Oké, de baby is aan het lachen, zie je? Ik ben wel een moppetrommel thuis. Nog 2 keer en dan weet ik zeker dat ik goud heb. Alsjeblieft. Yeah! Ik heb het gewoon weer gehaald. Ik ben zo'n goede vader. Oh nee, we moeten een baby laten slapen. Laten inslapen. Wat gaan we nou weer doen? Ik zie daar zo'n muziekhangding. Blijf de muziek spinnen op de muziekmobiel. Waarom komt er geluid uit je luier? Moeten dat ronde balletje moeten houden in het balkje zelf. En dit is gewoon easy peasy. Ik jam eigenlijk wel op dit liedje. Baby's hat, that's the spirit. Oh, we hebben het gewoon alweer gehaald. Weer goud, jongens. Weer goud. Ik ben zo'n trotse vader. Kijk hoe ik hem vasthoud. Super netjes. Als ik hem zo gooi, dan vang ik hem op. Of niet, of ik laat hem gewoon vallen op de grond. Hij is weer aan het huilen. Waarom huil je continu? Moeten we rammelen? Oh my god. Hier is mijn rammelaar. Wakker worden. Wij zijn hier gewoon 2 keer slaan. Yo, hier zijn wij goed in, jongens. Ik heb een ritmegevoel. Kijk, naar besef, zo gaat het in Minecraft. Als een baby lacht, lach ik ook. En dat is het belangrijkste. En we hebben dit gewoon alweer gewoon gehaald. Weer goud. Wat maak jij voor geluid, baby? Kap even. Ik heb de baby gesloopt. No. Wat heb ik gedaan? Ik zie daar een boze moeder. Gaan we boos zijn vandaag? Weet je wat? Ik wil vandaag wel even mijn baby gewoon goed aanpakken. Oh nee, moeten we de kind laten wipwappen? Zeg dat ik een goede babysitter ben. Nou, we moeten de baby laten wipwappen. Kijk hoe boos die ook is. Oh, ik hoor ook boze geluiden uit de baby zelf komen. Ik denk dat we dit wel gewoon in 1 keer halen. Het is gewoon allemaal een beetje op ritmegevoel. En ik heb de baby nu al blij gemaakt. Zie je, een lachende baby maakt iedereen vrolijk. Kijk hoe blij de babysitter is. Bijna, we hebben het gewoon bijna weer gehaald. We gaan gewoon weer voor goud. En we hebben gewoon weer goud gehaald, jongens. Wat moeten we nou weer? Zie, ze zegt niet schudden met de baby, maar ze staat zelf te schudden met de baby. How about a crawling race? Een kruiprace? Wat de hel? Kun je hierop gokken? Jongens, gok op mij. 100 euro. Okay. Volgens mij moet ik weer schudden als ik het goed heb. Ja, oké, kom op. We halen die loser baby in. Wat een lelijke loser baby. Kijk, hij loopt gewoon achter. Hij is lelijk en een loser. Ik knalde volop met mijn kop tegen het hek aan. En we zijn gewoon eerst over de finish heen. Gewoon alweer goud, jongens. Die andere baby is niet eens een zicht, want dat is een loser. Jij bent geen loser, oké? Okay? Jij bent papa's favoriet. Mwah. Mama zegt, schud nooit met de baby. Ik schud nooit met je. Zeg dat in de microfoon. Dat huilgeluidje is zo zenuwslopend. Op met huilen. Naar rechts. Van links naar rechts. Yo, die was gewoon goed. Waarom leg je uit terwijl ondertussen de tijd gewoon doorgaat?
Soms kun je beter gewoon je mond houden, moeders. Ja, daar is mijn gouden medaille. Ik ben zo trots op mezelf. We hebben op dit moment toch alleen maar goud. Moeten we vliegen vermoorden? Yo, dat is niet diervriendelijk. Dat mag niet eens op YouTube. Kijk hoe boos ik ben. Oké, waar zijn die muggen? Hier, hier, hier. Oké, dat is de allereerste. Laten we op zoek gaan naar al die muggen, oké? Ik ben blij dat ik zoveel complimenten krijg om dieren te vermoorden. Dat heb ik nog nooit meegemaakt, oké? Voel mijn rommelaar. Oké, we moeten nog eentje vermoorden die echt super snel is. Kom hier. Kap met huilen. Kom op. Nee! Nee! Nee, nu haal ik geen goud meer. Nu haal ik verdomme zilver of brons. Weet je hoe sneu dit is? Verdomme zilver. Ik heb zilver gehaald. Dit betekent dat ik helaas geen goede vader ben. Nou mensen, bedankt voor het kijken naar deze video. Druk op het duimpje omhoog als je vond dat ik een goede vader was. Zeg mensen, bedankt voor het kijken. Abonneer, vergeet niet op het duimpje omhoog te klikken. En dan laat ik nu mijn baby slapen. Peace!